Maar een skiertnis van meer dan 100 jaar wie bouwbedrijf van de Werf in Sint-Niek voor het dorp een werkgarage voor het libben. Ontmaat dit jaar doet het bedrijf het faillissement onvregen. De bouwraad loopt op zijn god. Van de Werf heeft de volle groen van bouwprojecten onkocht. En de bank hoeft geen neetliening meer aan. 84 man stien op stritten, maar hopen op een terugstart van het bedrijf. Dat zit er net meer in. Nee, maar de bouwbedrijf die gaat op. En dat normaal de terugstart is ook niet aan de orde. Dus die mensen die zal proberen met hun eigen plekje weer te vinden in de bouw of werkbouw. En dan is het een hele toer om in de huidige markt weer een baantje te vinden. Dat had het hele geval nogal een impact op het dorp Hoorn. Ja. Hij wil wat van de gemeente in deze periode. Taal nog tegen. Wij snappen het net, want de burgemeester net, geen wethouder, geen raadslid, er is niemand langs geweest. Hoe vind je dat? Schandalig, schandalig. Maar goed, ze zouden wel een reden voor hebben. Of desinteresse, geen idee. Nee, ik vind het schandalig. Zo. Heel maaien zullen nu alle apparatuur en bouwmaterieel verkocht worden. Inclusief de 38 bedrijfsbusjes. Ook de bouwmarktwinkels zullen in kwarten sluiten. De gebouwen zelfs vallen via de boete het faillissement. Ontnota. Want de schuldeerskes willen dik 10 miljoen euro op tafel zien. Herman van der Werf zal hem daarbij zelfs redden matten. Want ook de werkjouwersorganisatie Bouwend Nederland liet hem in de kjeld staan. 2 dagen na het faillissement hebben we een brief gekregen. Per onmiddellijke ingang is het lidmaatschap opgezegd. Nou, ik denk van zo'n organisatie, daar moet je wat over van verwachten. Dat er een stukje medeleven van we komen langs. De jongens kunnen je mee helpen, ondersteunen met het faillissement. Wij weten niet al wat op jou komt. Maar het enige is een vies briefje van lidmaatschap opgezegd en de groetjes. Want als je hier staat hier nog even hoe sjoggen, lijkt er dan een dream om diggels? Nou ja. Ja, daar had hij maar alle plezier verwerkt. En mijn pa er vroeger maar begon. Maar goed, we hebben maar alle volle verstand hebben de beslissing genomen en er staan nog steeds 100% achter. Dus het zij zo.